Hallo allemaal, ik ga vandaag mijn fidget toys laten zien. Abonneer op mijn video en geef een duimpje op mijn video. En klik op het belletje dat naast de abonneerknop staat. Laten we beginnen. Ik begin met de eerste. De eerste is de Simpel Dimple. Hij voelt heel fijn. Ik bedoel Dimple. Hij voelt heel fijn. En ik heb het van een vriendin gekregen. En je moet er zelf ook iets van kopen. Dus ik geef deze een 9. Ik ga naar de volgende. Dit is deze poppet. Deze paarse unicorn poppet. Voelt heel fijn. En ik geef hem echt sowieso een 10, want deze is super fijn. En ik hou gewoon van poppet. Ik ga naar de volgende. Dat is deze poppet. Hij is ook heel fijn. En deze heb ik ook, deze heb ik van verjaardag gekregen van mijn neefje en nichtje. En hij voelt echt heel fijn. Deze geef ik ook een 10. Ik ga naar de volgende. En dat is ook een poppet. Dus ziet er ook heel fijn. En ik geef mezelf een 8. Omdat deze heb ik als eerste gekregen. En deze is niet heel erg fijn. Dus ik geef hem een 8. Nog een poppet. Een 10 geef ik die. Dan nog een poppet. Dat is ook heel fijn. En ik geef deze een 10 ook. Ik vind deze gewoon heel fijn. En de laatste geef ik ook een 10. Want die is hetzelfde als die daar net. Ik ga nu naar de leuke. De eerste zijn weer. Dat zijn de elastiekjes waar je lekker mee kan friemelen. Nou, ze zijn wel heel fijn. Ik geef ze een 8,5. Ik vind ze wel heel fijn. Ik ga nu weer naar de volgende. Nou, de Infinity Cube is heel fijn. Is ook super fijn. En ik heb er nog een kleur van. En dat is deze. Zwarte en roze. Nou, ik heb ze gekregen. Ik heb deze ook en nog een keer. Deze van papa en mama. Dus ik geef deze een 10. Nu de Simpel Dimple. Het is heel fijn. Dit was mijn droomfidget. Maar ik ben er niet zelf aan gewend. Het is wel heel leuk. Dus ik geef het 10. Nu de Mission Marbles. Dat zijn deze allemaal. Al deze kleurtjes. De eerste is de oranje. Dat is heel fijn. Daarna deze tegen groene. Het gaat wel lastig met filmen. En daarna de gele, rode, blauwe en roze. Oh. Ik geef deze een 9,5. Want soms vind ik ze een beetje gestrest. En de laatste zijn de magnetische ringen. En ik heb er nog een kleur van. Deze. Ik laat nu mijn gezicht zien zo meteen. Alleen ik moest eventjes zo filmen. Want ik kon niet. Nou, anders vind ik het niet leuk. Want dat is nou
Die is heel leuk. Nee, oké. Ik laat nu zo meteen even een gezicht zien. En dan zeg ik wel straks. Dan mag jullie ook nadenken welk cijfer je aan moet schrijven. En ik laat hem nu zien. Ik ben dit en ik ga nu de echte laten zien. Ik moet even het licht aan. Zo. Nou, deze hartjespoppet. Ik bedoel, bloemetjespoppet. Dit vind ik heel fijn. En je hoort dit, hoor dit. Oh nee, die is al gepopt. Nou, kijk. Dit is echt wat ik allemaal heb. Zie net dat ik heb geen andere video gedaan. Dus, en deze vind ik ook wel heel fijn. Dus hier speel ik wel meestal niet elke dag mee, maar ik vind hem heel fijn. Ik geef hem nooit weg. Alleen als ik er niet meer mee speel. Want het is eigenlijk ook voor baby's een beetje, want dan kan je klikken en dat vinden ze heel fijn. En nou, ik heb hier dus weer, dat zie je. Weet je zo. Hier heb ik heel pijn. Dus ja. Nou, ik zeg adios.